Omroep Friesland. Noorderwien live. Goeie en welkom bij Noorderwien Live. Het is woensdag en het betekent dat we een 1 op 1 peteer gaan. Je hoort op een bijzondere locatie met een bijzondere jongeres, dus ik hem voor maar even bij, Linde Nijland. Maar ik ben aanreiziger naar een heel vier en lieds plakje ergens in de provincie Grains. Daar wennet ze mij haar steun en toeverlaat, muzikaal haar echte steun en toeverlaat, Bert Ridderbos. Ik had ook Linde Nijland. Linde, dank u wel dat ik je wezen mij. Gastvrij, ben je hem in de tuin. Super gezellig dat je er bent, Willem. Hoe is het met hij? Nou, het gaat goed. Het gaat goed. Ja, het is een beetje een raar jaar geweest, maar dat is voor alle mensen en alle muzikanten. Maar gelukkig wonen Bert en ik op een prachtig plekje. En als je hier bent, dan heb je het gevoel dat je in een oase bent, midden in een woelige wereld. En dan merk je daar niet zoveel van. Maar ik heb het natuurlijk op andere manieren wel gemerkt, doordat ik niet kon optreden. Maar dan gaat weer van alles beginnen. Dus we zijn vol goede moed. We zitten hier in de Duitse grens. Waarom heb je hem voor dit plakje gekozen? Ik bedoel, aan de ene kant een heel internationaal leven eigenlijk, met die artiesten bestaan. En dan kies je dus op een heel iets plakje wijnen. Hè? Nou, eigenlijk precies wat je zegt. Die combinatie die vind ik zo mooi. Dus het naar buiten gaan, de wereld in en weer terug naar een heel stil plekje. Waar je weer tot jezelf kunt komen. En dit is ook een hele mooie plek om muziek te maken en te creëren. Het is een van de stilste plekjes van Nederland. Je hoort geen ruis van een snelweg. Dat heb je bijna nergens in Nederland. Je hoort wel de vogels. Maar de koekoek hoor je nu. Ja, ik heb meer vogels. Ja. Prachtig hier, hè. En lekker donker natuurlijk, 's nachts neem ik aan. Ja, ook behoorlijk donker nog steeds. Ja, weinig lichtvervuiling. En het was inderdaad een van de goedkoopste plekjes voor Bert en mij om een huis te kopen. Zo aan de grens met Duitsland. In Duitsland zijn de huizen bijna 2 keer zo goedkoop als in Nederland, hier in de grensstreek. En we konden eigenlijk geen ander plekje betalen, maar dit is uiteindelijk een hele goede keus geweest. We wonen hier aan een rivier, de Westerwoldse Aa. En die stroomt hier in de Dollard. We wonen vlakbij een grote sluis. Het is gewoon een hele bijzondere plek waar heel veel samenkomt. Zoet en zoutwater. Nederland en Duitsland. We zijn blij hier te wonen. Ja, ik heb hier absoluut iets bij voorstellen. We gaan straks nog even praten hoe dat zit met Grains en de rest van de vrouw en die muziekcarrière. Maar Onleiding is toch een prachtig mooie cd die je uitgebracht had. Of een plaat, maar kan ik zeggen. 10 years. Ja. Je hebt het uitgebracht in eigenlijk een corona-jaar, hè? Klopt, we zijn eigenlijk gelijk met de eerste lockdown begonnen wij met de crowdfunding voor het album. Toen hield ik eerst mijn hart vast, maar het bleek juist heel goed te werken, want mensen die waren juist extra betrokken en begrepen ook hoe het voor ons was. Dus er was juist heel veel betrokkenheid en het gaf ook een mooie interactie met het publiek, wat er op dat moment niet was, zeg maar. En toen hebben we tijdens het coronajaar de cd opgenomen en nu in mei uitgebracht. Nog wat twijfelen überhaupt om het op dit moment uit te brengen? Geen twijfel, omdat we dus al crowdfunding hadden gedaan en heel veel mensen de cd hadden beloofd. Dus dat scheelt, dan heb je een flinke stok achter de deur. Ja, dat mag wel, hè? Ja, en verder vond ik het inderdaad wel spannend, want je kunt geen echte cd-presentatie houden bijvoorbeeld. Maar uiteindelijk hebben we dat op een creatieve manier opgelost. We zijn hier vlakbij waar wij wonen is een buitendijkse vogelkijkhut. De Kiekkaaste heet dat in het Gronings. En daar zijn we naartoe gegaan op een ochtend heel vroeg om daar een livestream vandaan te houden. En dat was nog wel een beetje spannend, want heel af en toe dan, het komt niet zo vaak voor, dan is er heel hoog water. Waardoor je het pad naar de hut niet zo goed kunt bewandelen. En toen we er naartoe gingen stond het water echt net tot over de rand van het pad. Maar we zijn met al onze instrumenten en apparatuur er doorheen gelopen. En op een gegeven moment waren we helemaal omsloten door water. Dus dat was eigenlijk wel extra bijzonder. En dat gaf toch een beetje dat gevoel van een echt optreden, zeg maar, die spanning. Gewoon in een theater en dan zonder publiek, dat sprak me niet zo aan. Dat heeft toch iets leegs of treurigs. En dit gaf juist weer een extra dimensie, zo midden in de natuur. We gaan praten straks over het album. Ik hoor corona hier en het gemis om die publiek natuurlijk, want er best iemand die graag live speelt. Together met Bert, die muzikale maatje is, helpt het dat je hem elkaar hier in dit zo'n periode als deze, of net? Ja, zeker. Maar ik denk dat voor veel mensen nu ook wel die alleenstaand zijn een hele confronterende periode is geweest. Maar het helpt Bert en mij altijd dat we samen zijn. Niet alleen maken we veel mooiere muziek samen, maar we delen ook heel veel andere dingen in het leven. Dus, en we wonen hier op een mooi plekje met onze kat.
Ja, die toffelt hier ergens om, ja. Dus, Poppy heet die. Poppy. Ja. Ik ga een beetje met die waarom in de tijd. En wie ontkomt er net toe, want dan komt natuurlijk in de periode Yggdrasil te lonen. Daarvoor bent u opgegroeid in Gietjerk. Ja. Hoe lang is daar wennen? Oh, ja, dat is een goede vraag. Van mijn 5e geloof ik tot mijn 18e. Dat is behoorlijk lang. Wel een belangrijke periode in je leven. Ja, en dat was ook een hele mooie plek om op te groeien. Dus, we woonden in een klein wit huisje met een grote tuin. Mijn ouders waren een beetje hippies. Dus we hadden geiten onder andere en een grote moestuin en een grote appelboomgaard. En daar heb ik mooie herinneringen aan het buiten opgroeien. Veel in de tuin zijn. Ja, maar het dwarfse leven dus. Het dorpse leven dat had aan de ene kant iets heel beschermd, maar het was ook wel een harde sfeer soms in Friesland. De dorpen in Friesland zijn ook wel iets pittige. Het had absoluut een rauwe kant pittige soms. Jeugd, Hè? Ja. zeg maar eigenlijk heb ik een hele fijne lagere schooltijd gehad en daar niet zo heel veel van gemerkt. Bij huis op school zitten trouwens. Wie dat jou het? Nee, in Gietjerk. In Gietjerk De zelf? lagere school en later ben ik nog naar het gymnasium gegaan in Leeuwarden, Stedelijk Gymnasium. En daar kon ik niet zo goed aarden. Dat lag niet aan dat ik niet goed kon leren of zo, maar eigenlijk dat ik te veel in mijn hoofd ging zitten daar. Ik ben zeg maar iemand die er toen neigt om veel na te denken en ik heb het nodig om juist ook creatief bezig te zijn. En ik ben toen in de 3e klas overgestapt naar de vrije school in Groningen. Dus toen nog een paar jaar op en neer gereisd vanuit Friesland. Maar dat was een hele bewuste keuze vanuit jezelf dus? Ja, dat kwam vanuit mezelf. En dat was voor mij ook heel goed. Het was ook eigenlijk geen optie om daar op dat gymnasium te blijven. Het voelde toch een beetje als een leerfabriek voor mij. Ik kon daar niet aarden, zo gezegd. En op de vrije school kon ik veel meer mijn creativiteit kwijt. Wanneer begon het hele Yggdrasil-avontuur? Dat was eigenlijk vanuit de vrije school begon dat al, omdat ik via medeleerlingen daar kwam ik bij Nivon terecht. Dat was een organisatie voor jongeren, ook weer een beetje vrij gevochten en hippie-achtig. En daar leerde ik Annemarieke kennen van Yggdrasil. Koenders, hè, van Ja. achternaam. Ja, Ja. dat is die 15 jaar denk ik ongeveer. 15 jaar lang met Yggdrasil opgetreden inderdaad. Hoe trof u elkaar? Wie dat vanuit de muziek of die opleiding of squaliteit? Nee, dat was dus bij jongerenkampen van het Nivon. En dat waren ook weer creatieve kampen en veel in de natuur en zo. En ik speelde al liedjes en zij zong ook al. Ik schreef ook al mijn eigen liedjes. En dat was eigenlijk een soort liefde op het eerste gezicht, muzikaal gezien. Dus we vonden allebei dat de ander zo mooi kon zingen. Dus zijn we maar samen gaan zingen. Wel mooi, dat is Ja. uit een soort wederzijdse bewondering. Klopt. Dat het iets ondernemen geeft. Ja. En dat was een enorme klik en van het een kwam het ander eigenlijk. Nou ja, je had heel goed in Ja. en je had heel lang met elkaar spelen. We gaan er even wat verdraaien van Yggdrasil. En dan mag ik de bril even opzetten. The Garden of Jane Delaunay, zeg ik dat goed? Een van je Spotify hits, zeg ik. Oh, was dat zo? Dat Nou ja, wist ik niet eens. Ik pik toch maar wat van Spotify Ja. hoor. Mooi nummer. In ieder geval is het ook al vaak toch een heel soort mensen beluisteren. Wie luistert eerst even naar Yggdrasil? The poet's voice lingers on, his words hang in the air. The ground you walk upon might as well not be there, might as well not be there. I'll take you through my dreams, out into the darkest morning, past the blood-filled streams, into the garden of Jane Delaunay, into her garden now. Oh, the rose is there, don't pluck it as you pass, for a fire will consume your hair, and your eyes will turn to glass, your eyes will turn to glass.
its tears of gold and jade will drown you as you sleep, will drown you now. Jane Delany had her dreams that she never did discover, for the flow that feeds the stream is the lifeblood of her lover, is the lifeblood of her lover, and the purifying beam of the sun will shine here never, for the spirit of her dream in the garden lives forever now. Prachtig nummer van Yggdrasil. We draaien het letterlijk in de tuin van Linde Nijland. Daar ben ik hier te gast voor een 1-op-1 peteerd. Komen in ieder geval praten we straks. Wie weinig hoe 10 Years, het album dat ze uitgebracht had. Maar daarop eigenlijk voor het grootste part eigen nummers, een traditional en nog een cover. Maar voor de rest toch wel de eigen skreune nummers. Maar toch, Linde, ik probeer even een beetje een schets te maken van hoe die muzikale leven een beetje opgegroeid is. Want ik eerst dan naar de Vrije Squalen, dan komt Annemarieke tjen om Yggdrasil op te zien. Maar wat voor ambities bestaat om begonnen destijds? Of wie het een beetje wisjogen wil? Nou, dat ging heel spontaan. Wij waren 17, 18 jaar en dan heb je nog niet zoveel ambities. Wij wilden gewoon zingen. En dat was zo'n sterke drive dat we dat gewoon deden. En we begonnen toen met optreden in de popzalen. Die kregen we dan stil tot onze verrassing. Dus, ja, maar het is hele breekbare muziek ja, natuurlijk. In die tijd gebeurde dat ook eigenlijk niet echt. Er gebeurt nu veel meer akoestisch, ook mainstream. Want dat was toen eigenlijk niet zo. En wij traden op onze gitaar en onze stemmen als muzikaal wapen, zo maar te zeggen. Maar jullie waren wel uitnoegen. Ja, zeker. Dus Ja. accepteerden of Ja. erkenden wil je hem kwaliteit. Ja, wij deden eigenlijk al vrij in het begin mee aan een Groninger muziekprijs, de Pop is Prima prijs. Daarvoor hadden we al kunstbende meegedaan en nou ja, we wonnen dus de Pop is Prima prijs en bij de kunstbende werden we landelijk tweede. En dat zette ook het een en ander in gang. Dus door het winnen van die Pop is Prima prijs kregen we het aanbod van een boekingsbureau uit Groningen. Dus, en die hadden ook heel veel ingangen in de popwereld eigenlijk. Dus kwamen we daar terecht. We speelden op Noorderslag en op Lowlands eigenlijk al in het begin. Er kwam een platenmaatschappij naar ons toe. Dus zonder dat we die ambities hadden, kwam het dan naar ons toe eigenlijk. Maar een geweldige start dus. Ja, dat was een superstart, ja. Just dan elkaar ook van, oh wauw, wat gebeurt hier dus? Want de Zijsland is heel jong. Ja, wij genoten er gewoon heel erg van. Ja. Want Ja. je weet van hoe de muziekwereld natuurlijk in elkaar steekt. Ja, dat wisten we ook nog niet zo heel goed hoor toen. Nee. Maar toch, van stap tot stap. En dan, Ja. want je had het 15 jaar dingen. Ik met boeteloze tournees, er is mijn albums. Dat had zich heel langzaam ontwikkelen dus. Ja, dat is eigenlijk gestaag zo doorgegaan. In latere jaren zijn we eigenlijk een beetje uit het popcircuit gestapt. Want we vonden het jammer om een zaal eerst stil te moeten krijgen voordat we de aandacht hadden. Toen zijn we theatertours gaan doen. En ik had zelf vooral, inmiddels had ik zelf wel meer ambitie dan Annemarieke. Dus ik wilde zelf heel graag in het buitenland spelen en toeren. En ik neigde ook veel sterker naar de echte folk. Dus ook richting de Engelse, Ierse, Schotse folk. En dat heeft er uiteindelijk ook voor gezorgd dat we toch gestopt zijn. Want dat ging wringen op den duur. Ja, dat groeide wat uit elkaar. Ja. En ik had ook al een aantal soloprojecten gedaan. Waaronder een cd met liedjes van Sandy Denny. En een Nederlandstalig album had ik gemaakt. Dus ik was mijn vleugels wat aan het uitslaan. En daardoor is Yggdrasil ook nog heel lang wel blijven bestaan. Maar uiteindelijk, ik wilde mijn beroep ervan maken. En Annemarieke wilde dat eigenlijk niet. Ik draai de nummer. Hoe lust het nou naar? Ja, ik vond het eigenlijk best mooi. Ja, een prachtig nummer. Want ik hoorde het net binnen al dat je buiten aan het testen was. En toen dacht ik, oh, leuke muziek. Dus dat is wel positief.
Kerst er gewoon naar luisteren. Ik bedoel, want de beste muzikanten, dus ik denk dat er altijd wel naar oren details luisteren dan misschien wel het grote publiek. Ja, ik vind het wel heel lastig als ik een album net gemaakt heb om er naar te luisteren. Dus mijn nieuwe album, dat vind ik, daar zit ik nog te dicht op, zeg maar. Dat vind ik moeilijker, maar... Te vers. Ja, maar als ik het scheelt vooral als ik het onbevangen hoor. Dus vanuit een andere kamer of vanuit de verte en dan denk ik, oh, leuke muziek. Dus, en dan klinkt het ook wel echt als folk. En dat is de muziek die ik mooi vind. Dus. Hoe werkt dat bij hem qua nummerskruwen? Wie er iemand die mij een idee kwam of gang je met je beiden zitten? Nee, Annemarie en ik schreven eigenlijk allebei onze eigen liedjes. En vooral in het begin, met ons eerste album, had ik alle nummers bijna geschreven. En bij mij zat het er ook al van jongs af aan in. Ik schreef als kind al gedichten. En zodra ik een paar akkoorden leerde op mijn 15e, schreef ik ook mijn eerste liedje. Dus bij mij is naast die drijfveer van het zingen, is het me uitdrukken in tekst en muziek. En melodie is bij mij ook heel sterk aanwezig. Had jij ooit les in hoorn? Had je begeleiding hoorn ooit? Of bist u een autodidact in dat opzicht? Nou, wat wel interessant is dat het zingen heb ik nooit les in gehad. Dus ik kon als kind al goed zuiver zingen. Dus op de lagere school in Gietjerk, daar deden we elk jaar een musical. En eigenlijk niemand wilde die zangrollen. Dus ik had eigenlijk elk jaar de grote zangrol, want ik durfde dat op de een of andere manier wel. Maar wat gitaarspelen betreft heb ik wel een aantal jaar les gehad. En dat was in Oentjerk op een muziekschool, de muziekskole. En het leuke is dat ik had daar een gitaarleraar, en misschien luistert hij wel. Hij heette Lubach. En hij is heel belangrijk geweest, want hij zei eigenlijk al gelijk in het begin van, jij moet gaan zingen, want jij hebt zo'n mooie stem. En hij leerde me dan wel wat klassieke stukjes, maar hij zei eigenlijk van nou, doe die stukjes maar even snel erbij, maar richt je maar op liedjes. Dus hij heeft me ook heel veel akkoorden gelijk geleerd. En ik heb ook al een paar optredens gedaan in die tijd. Dus dat, soms dan heb je wel net een duwtje nodig in je leven. Dus hij heeft me in de goede richting geduwd. Wanneer kwam je er zelf echt achter, de soort bewustwordingsmoment, dat is de mooie stem hier. Ik bedoel, ik kan me voorstellen dat al je mensen het cynicisme doet is prachtig jongen. Maar bij die zou weer zo'n kwartje vallen, denk ik altijd voor dat ik denk, nou, dat vind ik eigenlijk ook wel. Ja, is dat ooit zo weg? Ja, daar heb ik een heel duidelijke herinnering aan. Dat was namelijk ook op de lagere school. Ik zong op een gegeven moment, ik weet niet meer hoe oud ik was, maar we hadden zo'n soort bonte avond, weet je wel, dat iedereen iets doet. Ik zong het liedje van The Sound of Music, Edelweiss, mee met de plaat. Klassieker. Ja. En ik herinner me dat toen een van de moeders van mijn medeklasgenoten, die begon te huilen. Dus die was ontroerd. En dat was voor mij echt een soort moment dat ik dacht, hé, wat gebeurt hier? Doch ik dit met mijn stem? Ja, dus eigenlijk was dat al op een hele vroege leeftijd. En nee, later is dat wel weer vaker gebeurd. Met mensen uit het publiek. Maar... Want die zuiverheid, die hast nog steeds, vind ik. Ja, ik weet niet, dat is ook niet iets wat ik heb hoeven ontwikkelen, maar dat kon ik gewoon. Maar Master Bode Posse, ik bedoel, is die stem een heel kwetsbaar of juist net? Ja, ik heb wel in de loop van de jaren geleerd om goed om te gaan met mijn stem. Want bijvoorbeeld in het begin met Yggdrasil, met de optredens, weet ik nog wel, dan werden we hees. Dus toen gebruikten we onze stem nog veel minder goed. Maar ik heb in de loop van de jaren mezelf dus aangeleerd om goed op mijn grenzen te passen. En nu gebeurt dat eigenlijk niet meer. Wanneer kwam het in die volksfeer te lonen? Nou, ik ben eigenlijk opgegroeid met muziek. Ja, de hippie ouders. Uit die tijd. Ja. Ja, mijn vader had heel veel LP's en die draaide die. Dus muziek zit een soort van in mijn DNA. En dan vooral ook folkmuziek uit de jaren 60 en 70. Wat kun je nog herinneren, wat vaak draait waar dus? Ja, eigenlijk zoveel. Leonard Cohen, Crosby, Stills Nash, Sandy Denny. Ja, te veel om op te noemen. Ik heb ook heel veel herinneringen bij muziek als ik het nu hoor. Peter, Paul en Mary, ik weet niet of je dat kent. Nee. Oh ja, dat is echt zo'n echt hele pure folk uit Amerika. En daarvan herinner ik me dat mijn moeder mij door de kamer wiegde als kind al. Dus op die muziek. De naam valt al even, daar gaan we even over praten. Sandy Denny. Ik ga een nummer voelen, dat vind ik zelf heel bijzonder leuk. Hè? Ik ga altijd één horror vragen van alle muzikanten, maar is namelijk één nummer uitkiezen. En ik weet dat is de ultieme foute vraag, daarom vreeg ik me. En toen kwam ze mij Sandy Denny, jongen. Maar straks een minuut lezen waarom. Maar welk nummer specifiek van die draai? Ja, ik vond het een hele moeilijke vraag. Maar eigenlijk ook niet, want dit nummer is wat mij betreft een van de mooiste nummers aller tijden. En ook nog van mijn lievelingszangeres. En dat is Who Knows Where the Time Goes.
across the purple sky. All the birds are leaving, but how can they know it's time for them to go? Before the winter fire I will still be dreaming. I have no thought of time. But who knows where the time goes? Who knows where the time goes? Sad deserted shore, your fickle friends are leaving. Ah, but then you know it's time for them to go. But I will still be here. I have no thought of leaving. I do not count the time. For who knows where the time goes? Who knows where the time goes? And I'm not alone while my love is near me. I know it will be so until it's time to go. So come the storms of winter, and then the birds in spring again. I do not fear the time. For who knows how my love grows? Who knows where the time goes? Who knows where the time goes? En als ik het op YouTube afspeel, is het Jongetje zo'n 60 Ik weet dat Iertal ik slaat op het noemer in ieder geval. Sandy Denny en de Strawbs, Linde. We draaien net samen, want ik hier namelijk die een horrorvraag stelt. Ik kan hier een nummer uitkiezen, dat weet ik. Maar ik doe het een beetje mee opzetten om mensen een beetje te prikkelen. En daarnaast, het verbaast me niks, want het is een prachtig mooie stem, die jest. Waarom specifiek haar? Wat maakt het haar zo bijzonder ten opzichte van andere volksjongeres? Ja, dat is een gevoel. Ik voel heel veel verwantschap met haar stem en haar liedjes. Ik ken haar muziek natuurlijk van jongs af aan, maar ik ken meer muziek vanuit mijn jeugd. Dus het was eigenlijk zo dat ik op mijn 16e haar muziek zelf verder ontdekte. En ook LP's ben gaan kopen die ik nog niet kende. En het staat gewoon heel dichtbij. Maar haar stem is kwetsbaar en sterk tegelijk, vind ik. En haar liedjes die zijn heel beeldend. En je bent eigenlijk net letterlijk in haar leven doken. Maar je bent echt, je bent net alleen een liefhebber van die muziekbleuren. Daar hartstikke proto met dienen. Ja. Waarom? Waarom is die behoefte? Dat was dus in de tijd dat ik met Yggdrasil optrad en eigenlijk ook behoefte had aan een solo project. En wat meer echt in de pure folk wilde duiken. En ik heb toen gekozen om liedjes van Sandy Denny op te nemen. Dus nummers die door haar gezongen zijn, maar dan op een eigen manier uitgevoerd. Als een soort eerbetoon aan haar.
En daar is eigenlijk veel meer uit voortgekomen dan ik ooit had gedacht. Dus dat heeft me ook een beetje zo in Engeland bekendgemaakt. En ik ben op een gegeven moment zelfs door de oorspronkelijke producer van Sandy Denny, Joe Boyd, die ook Nick Drake heeft geproduceerd en Pink Floyd en zo, ben ik gevraagd om op te treden bij een groot eenmalig reunieconcert van Fairport Convention in de Barbican Hall in Londen in 2009. Nou, dat was natuurlijk echt een prachtige bekroning. Maar er is eigenlijk veel meer uit voortgekomen wat ik niet had kunnen bedenken. Zelfs die reis, een aantal jaar geleden, of een aantal jaar, 10 jaar alweer, hebben Bert en ik een reis gemaakt over land van Nederland naar Bhutan. Een muzikale reis. Dat was een project waarbij we onderweg met traditionele muzikanten optraden en uiteindelijk bij een groot concert in Bhutan speelden ter ere van de kroning van de 5e koning daar. En ook dat is zelfs door de muziek van Sandy Denny eigenlijk ontstaan, want we zijn daarvoor gevraagd nadat iemand mij een liedje van Sandy Denny hoorde spelen in een klein kerkje in Groningen. Dus ja, je weet soms niet hoe een balletje kan rollen. Maar ik denk dat het een beetje is dat ik ben gewoon ik heb mijn gevoel gevolgd door haar muziek op te nemen. En nou ja, als je je gevoel volgt, dan komt het soms goed in het leven. Dus dan vind je de juiste paden. Maar er best heel fier daarin kwam. Toen was ik echt, nou was het zelf wel zei, echt in die wereld van haar. Ik werd een rolspeler, dan later, ze leeft net meer. Dat was ook heel wonderlijk wijs. Dat is er niet eens een Engeland bij Ja, het is heel bijzonder. Ik heb Richard Thompson ontmoet en met hem opgetreden. En Fairport Convention, ik bedoel, hoe groot wil je het hebben, hè? Meerdere keren met Fairport in Nederland ook ben ik gastzangeres geweest. En dat voor van Gutierrez en Greensland, ja, dat is heel bijzonder. Ja. En tegelijk voelt het ook weer heel natuurlijk. Maar ik prijs me zeker gelukkig dat gebeurd is. En tegelijk is het ook zo dat op het moment dat ik haar muziek opnam, was haar muziek eigenlijk een beetje vergeten in de vergetelheid aan het raken. En heel weinig mensen deden er nog maar wat mee. Dus Nick Drake bijvoorbeeld, ik weet niet of je hem kent. Ja, zijn muziek heeft een soort revival gehad. Omdat een liedje van hem is in een reclame gebruikt ooit. Maar bij Sandy Denny die heeft dat nooit echt gehad na haar dood. Dus toen ik haar liedjes ging spelen, ook bij tours in Engeland en in die folkclubs daar, vonden mensen het heel fijn eigenlijk dat ik haar muziek weer tot leven bracht. Een soort legacy, zeg maar. Ja, en daar ben ik ook dankbaar voor eigenlijk. Wel een wrang verhaal van deze dame. Zij is net heel oud geworden. Nee, klopt. Volgens mij 21, 22 of zo. 31 jaar, ja. Ik zou zeggen, het had een rock'n'roll leven, maar volgens mij verslaving en rauw leven had ze eigenlijk leid. Hè? Ja, je hoort eigenlijk in haar stem dat ze eigenlijk heel puur was. En ontzettend zuiver. Het nummer wat ik uit heb gekozen, dat is echt helemaal in het begin heeft ze dat opgenomen. Dus die uitvoering van Who Knows Where the Time Goes. En dan hoor je dat ze gewoon nog heel puur is eigenlijk. En later is ze heeft ook eigenlijk een beetje rock'n'roll meer als voorbeeld genomen. Dus Janis Joplin was onder andere een voorbeeld voor haar. Dan komt wel meer in de rauwe rock'n'roll, misschien wel de blues weer bijna. Hè? Ja, dus dat was eigenlijk haar ideaal. Maar ik heb het gevoel dat dat niet bij haar paste. Dus dat is ook gaan wringen. En ze is dus ook inderdaad drank, drugsgebruik schijnt. En uiteindelijk is ze op een tragische manier om het leven gekomen, van de trap gevallen en een hersenbloeding gekregen. Maar eigenlijk toen ik die cd opnam met haar liedjes, wist ik daar nog niet zoveel van. Dus ik heb echt de muziek als uitgangspunt genomen. En die is gewoon heel puur. Maar je hoort wel bij de laatste albums die ze gemaakt heeft dat het niet zo goed met haar ging. Zeg maar. Dat hoor je ook aan haar stem. Ze was wat destructief op het laatst. Hoe vier je er persoonlijk in? Ik bedoel, die muziek die neemt, die zoekt helemaal op en dat vertaalt naar die eigen. Had je heel wat verdiept in de persoon van haar of net? Nou ja, dus minder. Ik vond het juist belangrijk. Er was een biografie uitgekomen net op het moment dat ik met haar de opname bezig was van haar liedjes. En ik heb die biografie toen bewust niet gelezen. Om me niet te laten afleiden door de details van haar leven. Want, en dat heb ik ook met mijn eigen liedjes. Ik vind het fijn als mensen zelf hun eigen gevoel en verhaal ook bij de muziek kunnen hebben. En het mag voor mij ook een beetje mysterieus blijven, zeg maar, beeldend. Niet te gedetailleerd. Nee, en dat gevoel heb ik bij haar muziek ook. We beginnen bij het album dat uit is, 10 Years. We draaien het openingsnummer, Gabriel's Place. Maar toen straks even uitlezen hoe dat zit.
Gabriel's place, where I lay my head, soft on the pillow of the unmade bed. Got a lot of pretty answers, not a clue in sight. And that snake, he said, I'll bite. In Gabriel's place, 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 in the spring of that year. Got a lot of pretty answers, but my time was near. Got a lot of pretty flowers in my own backyard. And that snake bit in my ear, and he left his poison here. In Gabriel's place, in Gabriel's place, in Gabriel's place, in Gabriel's place. Gabriel's Place, openingsnummer dus van het album 10 Years van Linde Nijland. En dan kijk ik niet skekelen hard. Ik zit bij haar onder een prachtig mooie tuintafel in de tuin, op de achtergrond vogeltjes. In Grijslawn, wat er zit je met Bert Ridderbos. Album kwam uit in een corona hier. En Linde, misschien heel gek, ik even beginnen over het complete album. Wat mij opvalt, in de volksmuziek gaat vaak dat het al die hele lange nummers binnen. En 3,5 minuut, 2 minuten, 2 minuten 58. Doe hoorst op dit album de nummers al redelijk kwaad. Wel behapbaar, toch? Ja. Nou, dat is voor mij wel lang, maar het voelt me op. Het zou langer mogen voor jou. Nou ja, het is prachtige muziek, maar zit daar een idee achter of is dat toeval? Maar 3 minuten is toch eigenlijk ideaal in de huidige radiowereld? Ja, maar hoort hij dat dus hoor? Nee, maar zo Ik denk, wat zij Loek zich nooit ergens wat verloren. Nee, en zo liep het gewoon. Maar misschien is het een compliment dat het niet te gaat vervelen dus bij jou. Nou, ik heb bij dit album heel erg geprobeerd om de totale spanningsboog ook goed te krijgen. En ik denk misschien wel juist doordat het zo'n zwaar jaar was voor veel mensen, wilde ik het totale album ook... Het zijn best diepzinnige onderwerpen, de nummers, maar ik wilde het totale album ook licht houden. Dus ik hou niet van een album waar je doorheen moet ploegen, als het ware. Ik vind het fijn dat mensen het op kunnen zetten van begin tot eind. En steeds ontvouwt zich weer iets nieuws en dat het ook een soort ontspanning geeft. Dat was eigenlijk mijn intentie en dat heb ik op zich ook wel. Dus eigenlijk denk ik dat je het zo moet zien dat het ene liedje gaat door in het andere. En de liedjes staan niet heel erg los van elkaar. Dus eigenlijk is de hele plaat een liedje. Nou, en wat ik er heel grappig persoonlijk op vind, is de best dus net alleen met de inhoud en mijn muziek bezig, maar ik mij een bepaald soort van vorm dus. Ja, ik ben eigenlijk een beetje vintage denk ik in mijn benadering van muziek. Want het album staat dan wel op Spotify bijvoorbeeld. Maar ik ben niet echt iemand van de Spotify-generatie. Ik blijf iemand die beïnvloed is door de jaren 60 en 70. En ik zie een plaat wel echt als een geheel. Dus, er komt trouwens ook een vinylversie van het album. Echt ouderwets mooi, dit jaar. een glimmende plaat. Ja, en dat had ik ook wel een beetje in mijn hoofd al. Dus dat die kant A en B dan moeten kunnen werken. Gabriel's Place, wat is het verhaal van dat nummer? Gabriel's Place. Of Gabriel, ja, dat is eigenlijk, om er niet te diep op in te gaan. Nou, het is geschreven in Engeland tijdens een tour van Bert en mij. En eigenlijk was dat voor ons beiden, voor Bert en mij, een beetje een kwetsbare periode, een verwarrende periode. En iets van die kwetsbaarheid zit in dat nummer. En het liedje zelf, de titel, klinkt
voor mijn gevoel een beetje archaïs. Gabriel's Place, er zit ook een slang in het nummer die mij in mijn oor bijt. Dus het is bijna bijbels, ja. Maar het is eigenlijk ook lichter dan je denkt. Want wij verbleven op dat moment in een vakantiehuisje in Engeland. Dat heette Gabriel's Place. Ja, en dat was een heel mooi plekje. Dus soms dan komen elementen uit liedjes ook uit de echte wereld. Die sijpelen zo mijn liedje in. En tegelijk zit er ook heel veel van mijn binnenwereld in het liedje. De naam valt al een paar keer en eigenlijk zie ik hem direct neerzetten, maar dit is er niet op geïnterpreteerd. Bert Ridderbos, die net alleen die levensmaatje, maar ook die muzikale maatje. Even het muzikale deel, hoe belangrijk is hij voor jou als muzikant? Nou, muzikaal gezien is het echt een geluk dat we elkaar tegen zijn gekomen. Zeker, kijk, met Yggdrasil had ik een hele bijzondere muzikale chemie, maar met Bert heb ik dat ook weer. En eigenlijk vind ik het best bijzonder dat ik in mijn leven 2 keer zo'n muzikaal huwelijk heb gehad, zeg maar. En ja, toen ik dus op zoek ging naar folkmuzikanten om dat Sandy Denny project mee vorm te geven, ja, had ik niet verwacht dat ik zo dichtbij een muzikant zou vinden, een gitarist die zo thuis is in de Engelse folk. Dat is in Nederland best bijzonder. En nou ja, dat bleek Bert te zijn. En ik ben ook een beetje toevallig op het pad daarvan gekomen. Hij speelde toen in een band Turf, Groningstalige folkband. En ik ben gewoon eens naar een concert gegaan. Want ik dacht, ja, daar zitten folkmuzikanten in. En die moet ik zoek er een. En die moet ik vinden, ja. En nou ja, van daaruit is het eigenlijk ontstaan. En ja, ik zou zelf geen betere begeleider wensen. Maar hoe zit dat technisch? Ik bedoel, schroeft een nummer of misschien interpreteert je een bepaald nummer. Kies dan bij Bert zitten om het akkoordenschema deel te zetten, om bepaalde solo's, een melodielijn bij elkaar te boetseren. Hoe werkt dat onderling bij je muzikaal? Nou, Bert en ik zijn beide heel goed in improvisatie, denk ik. En Bert is ook heel goed in het begeleiden van zangers. Dus hij voelt heel goed aan wat een zanger nodig heeft, wat een melodieus liedje nodig heeft. En ja, hij hoeft ook veel niet uit te schrijven, dat is ook heerlijk. Hij kan gewoon, hij kan heel goed luisteren en dat gelijk omzetten in akkoorden. Dus ja, dat gaat eigenlijk vrij speels. We zijn niet echt denkers, we gaan niet helemaal arrangementen doordenken. Dus dat is een beetje een combinatie van denken en doen, denk ik. Ja, maar lees je hem dingen vast in akkoorden of net? Je muziek, staat die muziek op papier ergens? Ben je hem tussen ergens in een kast of zo? Nou, Bert is al een aantal jaar bezig met een project wat nog steeds niet afkomt. En hij wil namelijk mijn eigen liedjes dus op notenschrift zetten en daar nog een keer een songboek van uitbrengen. Dus in die zin is dat wel gebeurd. Maar ik ben zelf autodidact in de muziek, dus ik kan geen muziek noteren. En Bert dan wel. Maar dat komt eigenlijk vooral van pas als we met andere muzikanten samenspelen. Dus als Bert iets uit moet schrijven voor anderen. En verder doen wij het meeste doen we eigenlijk uit ons hoofd. En dat past ook bij folkmuziek. Hè? Dus ik draag ook een heel scala aan nummers in mij mee. En het leuke vind ik van liedjes, als het een goede melodie heeft en een goede tekst, dan is dat met elkaar verbonden. En dan rolt dat zo na de eerste zin eruit. Want hoe haast u dat dan, mijn live concert nog mijn oren muzikanten spelen, als bijvoorbeeld wel in de studio? Doet het dan voor? Jongst het voor? Of? Ja, dan spelen we het voor. Of je hebt natuurlijk wel allerlei technieken om gebruik van te maken. Je kunt dingen opnemen en toesturen. Kijk, het is natuurlijk zo, als je optreedt staat de hoofdstructuur vast bij een liedje. Maar bij een concert van Bert en mij, het is nooit precies hetzelfde. Er is altijd een beetje ruimte voor speelsheid en improvisatie en interactie met het publiek. Ja, maar juist dan, als witte was het van elkaar. Ja, wij weten Worst, hè? Klopt, dat is heel fijn aan de combinatie met Bert, dat we weten van elkaar waar we aan toe zijn. En dus een hele stabiele basis waardoor je heel veel kunt veroorloven muzikaal gezien. Ja, maar had je dat ook ramt? Had je helemaal blind staart op een bepaald nummer of een artiest? Ik probeer iets te doorgronden en ik krijg net de kern ergens te pakken? Nou, eigenlijk niet, omdat wat wij doen is, beide doen, is dat we heel erg onze eigen stijl hebben. En het leuke is, als je dingen in je eigen stijl zingt of speelt, hoef je iemand niet na te doen. Nee. Dus hoef je niet in zoverre in een ander te duiken, maar kun je ook wat met flarden van de muziek doen en daar je eigen vorm aan geven. Dus ik denk ook wel dat onze kracht is, want wat wij ook spelen, het klinkt altijd heel erg als onze stijl. We hebben ook een cd gemaakt met covers van hits uit de jaren 60 en 70 bijvoorbeeld.
Het waren popnummers. Ja, weer een soort jukebox weer. Ja, dat was een soort levende jukebox. Maar dat klinkt dan wel weer heel erg als Linde en Bert, als je het hoort. Maar het is Jostetek, het is, we hadden steeds zo Linde Nijland, maar het is Linde en Bert eigenlijk. Hè? Het is Linde Nijland en Bert Ridderbos op het moment. Maar ja, dat maakt ook niet zo uit hoe je... Nee, maar ook maar muzikaal bij hem Safmelkel Ja. volgroeid dus. Jazeker, die cd ook. We brengen het wel uit onder mijn naam, maar Bert heeft natuurlijk ook een hele belangrijke rol. Maar in dit geval zijn het wel is het wel een heel persoonlijk album geworden met veel van mijn liedjes. Dus dat maakt het ook wel een Linde Nijland album. En de strikker noem maar op, dat draagt ook de titel van het album 10 Years. Daar gaan we aan ik op praten met Linde Nijland. I went into the woods one day. A creature followed me, said I'd like to be your guide. Teach you all about pain and fear, lead you into light. 10 years is a long, long time. 10 years is a long, long time. Then he took out his razor blade, the one of fire and steel, said I'd like to be your guide. Teach you all about darkness here, where there is no light. 10 years is a long, long time. 10 years is a long, long time. I went into the woods one day. A creature followed me, said I'd like to be your guide. Teach you all about darkness here, lead you into light. 10 years is a long, long time. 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 It's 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 a long, long time.
prachtig nummer van het album 10 Years. Jawel, dezelfde titel van Linde Nijland. Een prachtig mooie tuintafel met een kat erbij. Voeltjes op achtergrond, wat wil je nog meer? Praten over zingen hier. Want die titel had net samen keersen, denk ik. Hè? Nee. Nee, het titelnummer is sowieso vaak een nummer wat een beetje de essentie van een album vertegenwoordigt. En eigenlijk is het in dit geval is het heel letterlijk. Het gaat over een periode van ongeveer 10 jaar in mijn leven. Het liedje zelf is een beetje mysterieus. Het heeft een mysterieuze tekst. Mag ik net vol uitlezen? Nee. Nee, ik maar niet eens. Maar dit zingen hier wel even. Waarom is dat voor jou zo'n eikpunt, dit zingen hier? Ja, dat Willem is nou juist zo privé. Dat ik dat misschien maar niet vertel. Hoeft ik net. Maar misschien zal ik wel iets over het liedje vertellen. Het gaat in het liedje zelf ben ik in een donker bos. Een reis door een donker bos met een wezen dat mij vlak op mijn hielen volgt. Een beetje een beklemmend wezen. En ik leer eigenlijk, het liedje gaat eigenlijk over dat je door in contact te komen met de donkerder kanten van het leven, de beklemmender kanten, het licht ook beter kunt leren kennen. En beter kunt leren waarderen zelfs. Precies, van het ene kist op de oren komen natuurlijk. Ja. En dat was een beetje in alle nummers. Probeer je te verwerken of alleen specifiek deze? Het is een beetje een thema in de cd. Ook echtheid versus onechtheid. Dus eigenlijk een beetje alsof je inderdaad in het leven je weg probeert te vinden met je eigen kompas. Heel symbolisch dus. Mm-hmm. Ja, ik schrijf heel beeldend. En dat vind ik zelf ook fijn in andere muziek. En ik vind het dus ook fijn dat het niet te letterlijk is. Dus mijn ervaringen zitten in de liedjes, zo hele persoonlijke, ook soms emotionele ervaringen. Maar andere mensen mogen daar zelf weer iets aan hebben met hun ervaringen. Dat vind ik het fijnst. 2 nummers had net zelfs kreun, dus een traditional en één is terughoorns kreun. Waarom kiest voor dat soort nummers? Ja, dat gaat ook een beetje gevoelsmatig. Dus je moet je voorstellen, zo'n cd heeft een totale balans. En daar past net iets bij of niet bij. En deze liedjes zijn het geworden. Ja, maar die drongen zichzelf om, als het ware? Ja, dat is moeilijk te zeggen. Dat nummer wat een cover is, zeg maar, wat ik op heb genomen, dat is een nummer van een Engelse folkzanger. Wat we tijdens een tour geleerd hebben. En dat past qua thematiek er ook wel in, want wat ook veel voorkomt in een aantal liedjes is de zee en het water en het varen. En dat zit ook in dat nummer. En Tiny Sparrow, dat is een traditional die ik heb opgenomen. Dat is een heel bekend nummer, heel vaak uitgevoerd. En dat heeft weer een beetje dat thema van echtheid versus onechtheid. In dit geval in de liefde in zich. Dit het mysterieus horen. Ja. Echt ben ik de muzikant, best het mijn opname hast en opnametechnici en studio's. Hoe hast dit ompakt? Nou ja, mede door dat er dus sprake was van een lockdown en allerlei rare omstandigheden hebben Bert en ik het album thuis opgenomen. En wel gelukkig met de hulp van fantastische muzikanten. Eentje daarvan, dat is Kirsty McGee uit Engeland en zij heeft haar bijdrage zo toegemaild. Gilbert Terpstra uit Leeuwarden heeft fantastische drumpartijen gedaan op een aantal nummers. En die heeft ook zijn partijen thuis opgenomen en digitaal toegestuurd. En Joost van Es is een violist uit Utrecht, een fantastisch violist. En die heeft wel bij ons thuis opgenomen. Daar hebben we een gezellige dag van gemaakt. Wie het nog een hele opgave om van die plaat wel in je loop te maken. Want er zit dus met mensen al op afstand. Daar mag je mee communiceren. Als bij elkaar in een oefenruimte zit, dan is dat vaak heel direct, is dingen voordoen. Dat kon nou net. Wie dat een nadeel, voordeel of maakt het net zo volle uit? Nee, we hebben de mensen er ook een beetje op uitgekozen, de muzikanten. Dus het zijn ook muzikanten die stuk voor stuk goed aanvoelen wat bij zo'n nummer past. En in onze nummers zijn gekropen, of in mijn liedjes zijn gekropen. Dus dat is heel fijn. Ja, want bist gauw tevreden of juist net? Of bist in die communicatie zo duidelijk was dat het wel goed klopt? Want hoe werkt dat dan, liek het mij? Want je bent een enorme perfectionist. Ik ben inderdaad een perfectionist, maar wel weer op een gevoelsmatige manier. Dus als het gevoelsmatig klopt, dan is het ook goed. Okay. Heel lastig uitleggen, Willem. Maar zit de perfectionisme die in de wei bij het meidje van zo'n plaat of juist net? Meestal nog niet zozeer in de opnamefase. Bij mij meer in de mixfase, want het mixen doe ik ook zelf en het masteren. En
dat is natuurlijk iets heel anders dan een opname maken. En dat weet jij zelf misschien ook met geluid. Daar kun je eigenlijk eeuwig op door knutselen. En wat dat betreft was het maar goed dat het op een gegeven moment een datum stond van de release. Want dan moet ik het ook echt wel moet ik mezelf wel dwingen om het los te laten. Want mixen en masteren is heel technisch. Zeker masteren, nog meer dan mixen, want dat is nog redelijk op gevoel doen. Maar het mastering is echt helemaal nultjes, eentjes, platslaan, bij frequenties, al dat soort zaken. Ja, wij gebruiken een vrij vintage apparaat alweer inmiddels daarvoor. Een oude harddisk recorder. Dus dan zijn de mogelijkheden ook wat beperkter. Maar voor mij is masteren niet zozeer technisch, wat ik er lastig aan vind. Maar het wel controleren. Ja, ik vind het vooral lastig keuzes. Dus van hoe laat je iets klinken. En dat vind ik ook zo fijn aan live optredens. Dan is het wat het is en dan is het perfect op het moment. En bij een cd of bij een geluidsopname kun je altijd weer iets veranderen. En wat dat betreft nemen wij wel vrij puur op en houden we het ook vrij puur. Dus Bert en ik zullen nooit autotune gebruiken bijvoorbeeld. Of we gebruiken eigenlijk heel weinig effecten. Dus in die zin beperken we ons ook weer, dat is goed. Ja, maar toch, en ik zit mij heel pro respect. Ik vind het heel knap dat het vertaallijk is, want dit maakt meestal nu uiteindelijk in hun cd-speler of via Spotify wat dan ook maar oorspelen, maar goed klinken, gewoon dat hele verhaal. En dat pakt dus helemaal op en dat is dus echt u te vieren. Nou, dank je Willem. Ja, maar ga je dan mensen niet bijluisteren of dit is het gewoon? Nou ja, Bert en ik zijn natuurlijk samen, dus we versterken elkaar daarin. En verder, ja, wij doen eigenlijk bijna alles zelf. Dat is toch fantastisch? Ja, nou dat mag wel beheersen. Ja, nou dat leer je ook als muzikant. Dat is een vak apart. Ja, en je wordt tegenwoordig ook wel gedwongen als artiest om er heel veel bij te leren. Dus websites maken, PR-materiaal maken, je eigen cd's opnemen. Want als je niet de middelen hebt van een grote platenmaatschappij en ook de financiële middelen, dan moet je creatief zijn. En ja, dat doen wij. Want naast de masteraar en mixer en muzikant, jongeres, ja, doet eigenlijk niet eigen management en boekingen, denk ik. Hè? Klopt, en dat is niet per se uit eigen keus. Dus als er nog iemand luistert die onze boekingen wil gaan doen, of ons management, komt u vooral. Want het is natuurlijk ideaal dat je als muzikant je meer puur op de muziek zou kunnen richten. Maar ik denk dat de mensen die luisteren, die ervaring hebben met optreden en cd's maken, dat wel herkennen dat het heel lastig kan zijn. Vind je het leuk om zelf wel te doen? Ja, nou ja, leuk, maar liever niet. Dubbel dus. Ja, het is een hele andere energie. Het liefst zou ik zoveel mogelijk optreden en echt puur op de muziek richten. He, want bijvoorbeeld met zijn album, dat mag ik verkepen, promotioneel. Ook dat, er moeten recensies komen en dat soort zaken. Ja. Had je wat recensies binnen trouwens? Ja, nou ja, we hebben inderdaad de promotie ook allemaal zelf gedaan dit keer. En dat is op zich tot nu toe redelijk goed gegaan. We zitten hier nu alweer bij jou. We hebben inderdaad een paar hele fijne recensies binnen. Eentje in de Oor en Lust for Life magazine. Serieus blijven? Ja, en er is nog wat meer aan te komen. Dus we zijn heel blij mee. En tegelijk zijn recensies natuurlijk ook de feedback die je terugkrijgt van de mensen die luisteren. En beide is gewoon heel fijn. Als je lang aan iets werkt, is het fijn dat mensen er iets mee kunnen of dat ze het mooi vinden, het waarderen. Maakt je er nog druk om, recensies? Nou ja, dus meer tegenwoordig is de kunst om überhaupt die aandacht te krijgen. Dus meer, ik vind het is elke keer wel spannend van wordt er aandacht aan besteed. Dus dat is ook best lastig in deze tijd. Maar dat is met dit album eigenlijk tot nu toe heel, heel goed aan het gaan. Het is net alsof het een beetje in de goede flow zit en alsof het vanzelf gaat. Hoe zit het met Boetelor? Kist deze plaat nou ook naar Engeland sturen? Ja, we hebben hem nog niet in Engeland uitgebracht. Dat is eigenlijk weer een verhaal apart, dus daar willen we ons nog op gaan richten. En die vinyl release die komt dus nog. We willen misschien nog een single gaan uitbrengen. En op het moment zijn we ons ook een beetje op Duitsland aan het oriënteren. En dat nu eigenlijk vooral digitaal, omdat dus live concerten niet zo goed kunnen. Maar we zijn wel voor de zekerheid een tour in Engeland aan het plannen voor volgend jaar in de lente. Met fingers crossed dat kan. Ja, want naast de COVID-pandemie speelt er ook nog zoiets als Brexit. Ook dat is inderdaad voor Engeland best en dat lijkt mij voor Engeland toch wel. Ik heb in ieder geval van Engelse artiesten die naar Europa willen, dat het op dit moment al een groot probleem is. Je hield dat andersom, hè? Is een groot probleem, ja. Dus het is nog niet helemaal duidelijk aan welke regels je moet voldoen, maar er zijn allemaal nieuwe extra regels gekomen. Wat dat betreft is het ook wel een beetje bizarre tijd.
dat er zoveel niet mogelijk is wat er vroeger wel mogelijk was. Ja. Ja, heel apart. We draaien nummer van het album. En This Old World. En dat is eigenlijk wel een persoonlijke kark nog, Jerk, maar dat mag aan even nu te lezen. Dit is Linde Nijland. This old world, I'm alone when it comes to truth, truth. An eye for an eye, tooth for a tooth, tooth. What about love? What about fear? Is this all we can do here? Is this all? Is this all we can do here? A scar, I let it bleed. We swallowed all the things we needed. In my bubble, I'm alone when it comes to truth, truth. So what about love? What about fear? Is this all we can do here? Is this all? Is this all we can do here? Is this all we can do here? This old world, I'm alone when it comes to truth. This Old World, van 10 Years dus, het album van Linde Nijland. Ik vreeg die in bed om een aantal nummers ik zelf uit te kiezen. Die kwam eigenlijk voor mij deze. Waarom eigenlijk? Nou ja, allereerst omdat het een wat radiowaardiger nummer is. We gaan dit nummer ook als single uitbrengen. En ja, verder is het voor mijn gevoel ook wel een actueel nummer. Het is eigenlijk een kleine protestlied, een stil protestlied. En het gaat een beetje over ja, de waarde van waarheid in de wereld. Dus dat het vaak niet zo nauw genomen wordt met waarheid tegenwoordig. Ook in de politiek en zo. En ja, daar stel ik me vragen over in dit nummer. Is dat de verwarring van Sint-Wurg? Wat is nog werkelijkheid? Had Sint-Wurg ook zie je versies van de waarheid en de werkelijkheid? Ja, het is wel een bijzondere vraag en een bijzondere persoonlijke vraag. Dus ik denk dat het ook heel goed is als mensen zelf op zoek gaan naar wat is waar. Ja. We beginnen, ze staan gewoon op naar het laatste nummer van dit album, de Zijsleven. Het komt misschien op LP uit, we zijn misschien met een toerke bezig in Engeland. Had je er verder ideeën bij? Of zit u krijgt zoals een heel soort muzikant maar te wachten van hoe het echt komt straks? Ja, we richten ons als eerst op de zomer. Dus komend weekend gaan we optreden in Noord-Groningen. Een hele mooie locatie, Rode Haan Live heet dat. En vervolgens gaan Bert en ik heel veel tuinconcerten geven in juli en augustus. Dus gewoon bij ons in de tuin. Als mensen dat leuk vinden, dan kunnen ze wel een persoonlijk mailtje schrijven. En begin ook aan het eind van de zomer nog wat doen.
We gaan in Stania Staten spelen op 7 september, dus bij Folk in de Wolde. En ja, we plannen wel bewust niet zo heel erg veel voor het najaar op het moment. Want ik moet wel zeggen dat het steeds weer afzeggen van concerten is toch niet heel fijn. Dus ik denk dat we dan een kleine pauze inlassen. En dan volgend jaar hebben we meer zicht op, denk ik, wat er allemaal gaat gebeuren. Eigenlijk, ja, noodgedwongen, eigenlijk een heel afwachtende houding dus. Ja, hoewel we zeker dus niet stil hebben gezeten en heel actief zijn met de CD-release. Ja, want je beide, zeg ik maar even, wel mensen die heel actief binnen. Hè? Dus zelf plannen, meisjes, zelf produceren, zelf mixen, neem het allemaal maar op. Wat eigenlijk, wij maken al zo lang muziek en het gaat altijd met ups en downs. Dus in die zin is het is natuurlijk wel een uitzonderlijke periode, maar op de een of andere manier vinden wij toch altijd alweer een creatieve invalshoek om door te gaan, zeg maar. En dat doen we nu ook. Gekke vraag, want eigenlijk vreemd toch? Zoest u die vaststellen kennis ooit in de tak of nog eens een hele hoge oorslag nemen zoest? Muzikaal, zien? Of is dit het wel? Nou ja, dat is heel moeilijk om te zeggen, want wat ik nu doe, heb ik ook geperfectioneerd. Dus daar zit voor mijn gevoel nog wel groei in en dat krijg ik ook wel als feedback van mensen op dit album. Ik kan me wel voorstellen dat ik nog wat meer uitstapjes ga doen, bijvoorbeeld echt met band. Een wat apart project, zeg maar, wat steviger. Maar ik heb wel heel erg mijn eigen stijl ontwikkeld en ik vind het zelf ook mooi bij artiesten als ze daar trouw aan blijven. Dus ik kan me ook voorstellen dat ik dat doe. Je hebt ook artiesten zoals Joni Mitchell bijvoorbeeld. Ik hou ontzettend van haar vroege werk, maar die heeft een hele andere, meer jazzy koers gekozen aan het eind van haar carrière. Dat is interessant, maar dan volg ik haar wat minder, zeg maar. Dus ik hou zelf ook van artiesten die bij hun kern blijven. En dat doet zelf ook het liefst? Ja, dat doe ik zelf ook het liefst. Het is dus net zo dat je heel onrustig was bij het idee van, nou, dit is voorlopig even de kant ik keer naar en op dit level, op deze manier, met deze stijl, dit voorlopig terug. Nou, niet Als ik muzikant die daar heel onrustig van wordt. Nee, zo'n muzikant ben ik dus niet. Ik ben niet zo'n identiteitskrisismuzikant. Ik heb eigenlijk mijn identiteit wel gevonden in de muziek. En het is natuurlijk wel zo dat het is zeker niet saai, want je kunt nog alle kanten op met je muziek. Ik bedoel, de wereld is zo groot. En je kunt op allerlei plekken spelen en optreden en mensen raken en verbinden door muziek. Dat vind ik ook belangrijk. Hoe zie je hier het album 20 Years? Nou ja, ik geloof ook dat ik over 1 of 2 jaar een of ander jubileum heb. Dus misschien moet ik daar actief iets mee gaan doen. En misschien is dat ook een mooie gelegenheid om dat songboek eindelijk eens uit te brengen. Waar Bert mee bezig is. We hebben nog heel veel plannen en we zijn nog lang niet klaar. Gelukkig, het is goed om te hebben. Dank u wel. Zowel Bert en Linde zit ik er maar even bij, want bij hun zit ik hier in de tuin. We draaien nog hier een nummer. De Landslide, kun je daar nog wat over vertellen? Een van mijn favoriete nummers op dit album. Dank u wel. Jij ook. Over the landslide and the crumbling palisades, deep in the valleys of the thoughts that I could stay. Did you ever see the light? Did you ever see the day? Did you ever see the sun in your face?